Allee, ik weet niet of het is, maar ik krijg iets dat ik Rustig aan de en dat is van... Ja, ik heb die dingen van vis. Ja. Maar ik dacht de samenvatting van Dat kan niet bij mij zijn. wat is dat precies? Dat is een papiertje, dat wordt gemaakt van bomen. En er gaan veel bomen door het bos. Ja. En dan gaat dat opsnel. Dat is gewoon een papiertje en dat gaat dood. Ah nee, een boom gaat dood. En nu zeggen we het echt. Ja, dat had je dat gezien? Dat de haren eruit kwamen. Mimi. Gladys had gezien dat mijn haar van mijn neus en zo. Dat was het tijd. Dankjewel. Erwin, dankjewel. Dat is de plaats bij Singzaam. Ja. Ja, maar de kinderen ook, ja. Tino, een beetje opa bedankt. Ja, ik schrijf het aan. SB. Weet je wat? Rustig. Ik pak dat zo mooi uit. En dat is Samen. Jij moet dan weten op mij wanneer ik Volgens mij is dat een armband, een ketting. Wat is dat? Lem. Is dat voor papa? Dank u wel. Ah, nog. Ja, Elias. Ja? Pak mij nog een keer. Pas op, hij zal ons filmen. Ja. Oké, dat is een cadeau van voor mij van papa en mij. Is het een boek? Is het een vliegtuig? Is het een elektriciteit? Is het een plastron? Nee, het is een mooi hem extra large. Ik ga het en het is een flanellen. Allee, je zult thank you moeten zeggen nu, hè? En de schoonouders. En de schoonouders. Thank you. Strong. Allee, Scooby nu niet spelen, hè? Bye. Hallo, je moet niet kijken. Kijken. Wat chic zeg. Kijk, oh. Ah, kan je daar ook al kussen geven? Ah nee. In the wild. Thank you. Nee, dat geeft niet. Thank you. Terug zelf. Dankjewel voor het cadeautje. Nog? Ja. Nu sta ik het erop. Hopla.